Beaufort. Staan nu al heel tegen Ai. We staan al bitter lang hier zo. We zien nu een luffie. Die pad is stil. Die pad is stil. Die pad is stil. Die pad is stil. Ai. Die pad is stil. Die pad is stil. Die pad is doodstil. Ik heb nog al mijn bagage op mij. Wat? Abnormaal! Abnormaal! Ik weet niet. Maar misschien. Hier zo abnormaal! Hier zo! Abnormaal! Lekker vlees! Spekvlees! Spekvet vlees! Spekvet vlees! Abnormaal! Moet die zoeken hier is spekvet! Kom een watmachine. Ja, die boetie zoekt hier in vetten niet. Hij zoekt in vetten en olie. Watmachine! Jij haast mijn laf! Goedemiddag, meneer. Goedemiddag, mevrouw. Meneer, ik was op pad boven West toe, meneer. Alsjeblieft van mij een lafie. Achter is vol, ik zie meneer. Als hij die boet, meneer, je gaat tijd binnen die boet, zolang ik in boven West zit, kom ons het family reising, meneer. Baie dankie, meneer, hier is zien. Baie dankie, meneer. Baie dankie, meneer, hier is zien. Binnen die boet, meneer. Als je fout, meneer, zolang ik net in boven de. Kom zitten, meneer, aan nou zo met hem. Het druk, meneer. Als je vooral dingen. Hey, dankie, meneer. Baie dankie, meneer. Meneer, we zijn een leverige cirkel. Als wat ons moet gaan. Meneer, was kijk maar. Baie dankie, meneer, hier is zien. Over versie kom ik. Meneer, wat is die setup nou hier? Lijkt me ons gaan ook niet. Dus meneer, ze stort die lekker niet. Maar hier maar druk, meneer. Dankie, meneer. Over het westen. Pannen niet boet. Maak die zaakjes hier. Zolang jij komt. Ja, zolang jij komt, niet waar niet. We staan al bitter lang op je pad, meneer. Baie dankie, meneer. Baie dankie, meneer.
lekker lif in die boot. Ek is te zwaar gelei. Volgende vraag. Mooi bly meneer. Hy zie. Ek wys ook vir abnormaal is daar een binnenvet. Hy soek die binnenvet. As bereid die Here sal voorsien.